Hey en welkom bij een nieuwe aflevering van PL Thuis achter de schermen. Vandaag is eindelijk de dag waar we zo lang naar uitgekeken hebben. We mogen weer open. En het is 5 juni, we gaan beginnen. En hoe leuk is het om hier weer achter de bar te staan. En dat uitgerekend wij vanavond samen weer achter de bar staan. Altijd leuk, hè? Superleuk. Het is een tijdje geleden, maar we kunnen het nog steeds hoor. Al flesjes openen, wijntjes inschenken, biertjes uit flesjes stappen. En 2 keer vanavond, hè? 2 voorstellingen. We mogen het 2 keer doen, dus we mogen 2 keer ons kunstje laten zien. Er is 1 bar open, alleen de voorste bar. Mensen komen hier binnen, bestellen bij mij hun drankje voor nu of voor achteraf. En als ze hier wat drinken, mogen ze aan die kant gaan zitten. En willen ze niks drinken, maar na afloop, dan moeten ze hier wachten tot de mensen weer lekker naar de zaal kunnen. Nou Jor, het is goed om te zien dat het hier eindelijk weer echt leeft in het theater. Ja, de kleedkamers zijn weer gevuld. Het podium, zoals jullie zagen, is alweer bezet. De voorstelling is op dit moment ook al bezig. Ja. Ja, dat is weer leuk om te horen en te zien. De lade los is weer in gebruik. Wij hebben net allemaal mensen lekker weer hun drankjes gegeven. Was goed om weer eens te doen. Nou, de avond gaat verder, want straks gewoon nog een tweede voorstelling. Leuk. Deze kleedkamergang wordt weer eens gebruikt. Zoals jullie zien, onze collega's zijn hard aan het werk om alle tafeltjes weer te desinfecteren. Want ja, dat moet wel nog eventjes. Nou, de eerste voorstelling is nu bijna afgelopen. En het is tijd om de mensen weer netjes de zaal uit te begeleiden. Nou, de tweede voorstelling zit er ook weer in. Wij zijn de bar weer netjes achtergelaten, zodat bij de volgende keer de mensen ook weer netjes een drankje kunnen bestellen. En het is weer fijn om blij mensen te zien. Nou ja, het is weer de eerste avond voor ons om ook weer aan het werk te zijn als echt barmannen. Maar ja, we zijn natuurlijk niet als enige hier. En we hebben nog een heel team achter ons staan. 3 man, of ja, laten we zeggen 3 vrouwen. We gaan eens even een kijkje nemen hoe het voor hun weer is om weer aan het werk te zijn. Nou ja, hier hebben we een van onze collega's. Nou, vertel. Hoe is het om weer aan het werk te zijn hier? Ja, gewoon heel erg leuk. Ik moet er al wel even wennen, maar ik word er echt heel enthousiast van al deze mensen weer te mogen zien en te mogen ontvangen. Dus ik heb er absoluut heel veel zin in. Merk je nou aan de bezoekers dat ze het gemist hebben hier in het theater? Ja, zeker. Iedereen staat weer te popelen om naar binnen te mogen. Dat merk je meteen. Dus dat is superleuk. Vind je het zelf ook fijn om hier weer rond te lopen? Ja, heerlijk. Superleuk om iedereen weer te zien en zo. En alle mensen weer te ontvangen. Dus Lekker aan de slag, hè? Ja, zeker. Nou, we gaan nog even verder, want zo meteen is de zaal uit. Zoals je ziet, dit is even een tijdsprongetje geweest. Het is de volgende dag. We zijn inderdaad een dag verder. En deze keer zijn we in Kerkrade. Witte bloesjes weer aan. Kijk, wel andere dan gisteren. Andere, want we zijn frisse jongens. Maar ja, er is hier vandaag ook weer iets te doen. Er is weer een appeltaartmatineetje. En dan mogen de mensen lekker naar een leuk concertje in de MF-zaal gaan. 32 personen vandaag. En dan straks na afloop krijgen ze koffie en een appeltaartje. Altijd gezellig. Laten we die maar eens gaan klaarzetten. Nou, we hebben nu op zondagochtend hier in Kerkrade een appeltaartmatineetje. Dus dat houdt in dat iedereen dadelijk na afloop een lekker kopje koffie van ons krijgt en een heerlijk stukje appeltaart. Dat is ook lang geleden, hè? Nou, en dit was het openingsweekend van Parkstad Limburg Theaters. Ja,
Wat is het weer fijn om open te zijn. We zijn weer open. Gisteren grote zalen in Heerlen, vandaag een klein appeltaartje in Kerkrade. De diversiteit is weer aanwezig. We gaan weer beginnen. Vonden jullie dit nou een leuke video? Doe die duimpjes omhoog Abonneer even op het kanaal van PLT. en kom snel weer naar het theater. En ik zou zeggen, Want het kan weer. tot de volgende. Tot ziens. Tot volgende week. Doei, doei.